De Extra opent met het bericht dat de beëdiging van Steven Martina als minister van Economische Ontwikkeling is uitgesteld. Hij zou morgen weer tot minister worden benoemd, maar dat vindt nu plaats op 22 mei van dit jaar. Dat heeft het ministerie van Algemene Zaken laten weten. Volgens het ministerie is Martina wel door de screening, maar is in overleg besloten tot een nieuwe datum. Martina trad in februari vorig jaar af en werd later opgevolgd door Giselle McWilliam. Als alles volgens plan verloopt, keert Martina over ruim 2 maanden terug op zijn post en wordt McWilliam weer parlementariër. Op Curaçao meert vandaag het cruiseschip MS Bramer aan van cruiselijn Fred Olsen. Niemand mag van het schip af omdat 3 passagiers mogelijk zijn besmet met het coronavirus. In plaats daarvan zullen medewerkers van het ministerie van Gezondheid, Natuur en Milieu naar het schip gaan om verschillende testen uit te voeren. Later op de dag vertrekt de boot weer. De vergaderingen van Palatino zijn uitgesteld als gevolg van het coronavirus. Dat betekent dat de Curaçaose parlementariërs Jao Plet, Charles Cooper, Anna-Maria Poletta, Menki Royer en Yesser El Ayoubi morgen niet naar het buitenland hoeven te vertrekken. De vergaderingen zijn uitgesteld voor een periode van 2 maanden. Tijdens Palatino-vergaderingen komen volksvertegenwoordigers van parlementen uit heel Zuid- en Midden-Amerika bij elkaar. Gisteren vond een ernstig auto-ongeluk plaats op de weg naar Willy Broders. Daarbij viel het 3e dodelijke verkeersslachtoffer van het jaar. Een personenauto kwam op de verkeerde rijhelft terecht en botste tegen een bus. De 50-jarige Celina Castaner, die in de auto zat, kwam daarbij om het leven. Minister Quincy Kirigori van Justitie heeft gisteren tijdens een bijeenkomst met de pers aangegeven dat de zaak van de diefstal van 600 kilo cocaïne uit een politiebureau in Rio Canario een gecompliceerde en lastige zaak is. Vorig jaar vond die diefstal plaats. Er wordt volgens de minister nog steeds gewerkt aan een oplossing van de zaak, maar dat gaat volgens hem niet gemakkelijk. Deze week vindt in Sint Maarten het proces Larimar plaats. Dat is een zaak over fraude en corruptie in de Sint Maartense bouwwereld. De zaak is gisteren begonnen en toen werd er 3 jaar geëist tegen de Nederlandse consultant Ronald Maasdam. Hij zou tussenpersoon zijn geweest tussen de bouwwereld en de lokale politiek en daarbij smeergeld hebben betaald aan oud-minister Theo Heidegger. Die staat ook terecht in deze zaak. De Engelse voetbalclub Manchester United heeft bekendgemaakt dat ze het contract van de Curaçaose voetballer Tahi Chong hebben verlengd. Chong speelt sinds 2016 voor Manchester United. Die club plukte hem toen weg bij de jeugdopleiding van Feyenoord. Hij heeft nu een contract tot zeker 2022 bij Manchester.